Hallo, mijn naam is Karel, ik ben co-founder en CEO van Beeple. Het ideale werkschema samenstellen is moeilijk. Zeker als je werkt met medewerkers in een vol continu systeem en 24/7 permanentie moet garanderen. Ik ga je 5 onmisbare tips geven om te zorgen dat je het ideale werkschema kan samenstellen. Mijn eerste tip is, zorg ervoor dat er geen overlappende shifts mogelijk zijn. Dit klinkt zeer logisch, maar het is sneller gebeurd. Als je een grote planning maakt met heel veel medewerkers, zet je vaak, zonder je het weet, een medewerker op een dubbele shift. Dat maakt dat je een last-minute oplossing gaat moeten zoeken omdat een medewerker een gat veroorzaakt in de planning. Dit kan je voorkomen door te werken met een online tool die jou automatisch een conflictmelding geeft als je iemand op dezelfde uren wilt inplannen. Mijn tweede tip is, zorg ervoor dat je genoeg rusturen voorziet tussen de shifts. Genoeg rusturen voorzien tussen de shifts klinkt ook weer zeer logisch en is zelfs wettelijk verplicht. De meeste shifts moeten 11 uur tussen zitten. Dit is zo wettelijk geregeld. Maar niet alleen voor het wettelijke is dit belangrijk, het is ook belangrijk om te zorgen dat je medewerkers uitgerust op het werk verschijnen. Een uitgeruste medewerker is immers productiever. Een andere tip is rooster vooruit. Het vooruitrooster wil zeggen dat je eerst een nacht inplant, dan een vroege en dan een late. Als je mee met de klok plant, zorg je ervoor dat de medewerkers minimaal last hebben van een wisselend slaappatroon en dat ze fris en monter op de werkvloer verschijnen. Een volgende tip is stap af van de 8-urendienst. Een 8-urendienst is traditioneel zeer ingebakken in onze maatschappij. Alleen is dit niet het meest optimale. Pas je shiften aan de werkdruk en aan de piekmomenten in je bedrijf. Zorg ervoor dat je optimaal plant en dat je hierdoor ook kosten bespaart. Nachturen zijn immers duurder dan ochtendelijke uren. Een laatste tip is, zorg ervoor dat je langer op voorhand het werkschema vastlegt. Door te plannen in een cyclus zijn medewerkers beter geïnformeerd wanneer ze moeten werken, ligt dit vast voor hen en kan jij meer tijd steken in last-minute vervangingen. Je creëert een buffer aangezien de planning zich repetitief opstelt. Wil je echt innovatief zijn, ga dan naar zelfroostering. Zelfroostering geeft een volledig ownership aan de medewerker. Zij gaan zelf hun shiften kiezen, zij gaan zelf shiften wisselen met collega's. Dit zorgt ervoor dat jij als planner je handen vrij hebt om te concentreren op andere zaken. Als je meer wilt weten over zelfroostering en online planningen, ga dan naar beeple.eu en neem contact met ons op.